Ja, hallo, het is Anne hier. Zeg, het huisnummer, wat was dat ook alweer? Van Paul Herijgers. Nummer 46. Hier moet het dus zijn. Ik hoop dat er iemand thuis is. Het is wel een mooi huis. Oela. Goeiedag, jij woont hier. Ja. Dan ben jij Paul Herijgers. Ja, dat ben Hallo. Ik. Ik ben Anne Baatselier van Ik Kan Beter. Je kent ons programma? Ja. Het heeft allemaal met uitdagingen te maken. Wel, ik heb voor jou een uitdaging. Ja. Een brief van Philip McNamara is dat. Dat is een student in Leuven en die daagt jou uit om samen met hem een parcours af te leggen met de mountainbike downhill, een afdaling dus. Oei, dat is lang geleden voor mij, afdaling. Zie je dat zitten? Ik zou dat wel zien zitten, dat is het... Pas op, die kerel is dus echt gespecialiseerd in mountainbiken. Hè? Het is echt een straffe... Ik zeg wel dat ik een tijdje in het circulatie ben op die discipline. Maar als er niet te veel aardige dingen in komen, durf ik dat toch wel aan. Aardige dingen, er zit zo hier en daar een trapje bij. Zo. Een trapje, dat kan geen kwaad. Hè? Normaal niet, dus mijn seizoen is toch nog ver af en ik zou dat wel durven dan. Ah, wel, dan spreken we af. Morgen om 9 uur in Luik. 374 trappen. Paul, bravo. Je bent goed op tijd. Klokslag 9 uur. Ja. Hier staan we dan. Zeg, hier gaat het gebeuren. Jij mag de trappen afrijden. Ja. Is mij wel wat, hè? Ja. Dat had je niet gedacht dat het zo'n uitdaging ging worden. Zeker niet. Dus dan kunnen we wel echt spreken over een downhillkoersje. Dus, Ja. En deze man, daaraan heb je het allemaal te danken. Dat is Philip McNamara. Studeert dus in Leuven. Dag, Philip. Hij heeft een Ierse naam, want McNamara is niet meteen een naam die je hier veel tegenkomt. Nee, ik ben van Ierland en ik studeer hier in Leuven in Masters of Marketing. Aha. Dus, maar je praat wel goed Nederlands, moet ik zeggen. Oh, dat kan, ja. Heb na een jaar. Hoe kom je er nu in hemelsnaam bij om trappen te gaan afrijden, Philip? Wel, ik hou van mountainbiking en ik denk dat de afdaling is heel spannend. Dus ik heb soms een paar keer geprobeerd in Brussel de trappen af te rijden. Waar dan in Brussel? In de Palais de Congrès. Ja, en, Congrespaleis. Daar heb je inderdaad ook zo van die trappen. Ja. Maar het zijn er wel een stuk minder, hè? Dit is echt indrukwekkend, hè. De eerste keer dat ik heb zoveel trappen gezien. Waarom zo hoog gegrepen? Gewoon voor de kick? De kick, ja. En hij is een wereldkampioen. Ik hoop dat ik hem een beetje sneller zien. Dat is een gemotiveerde jonge Paul, heb ik de indruk. Ik ben er echt niet gerust in, want ik denk wel dat hij iets in zijn mars heeft. Ja, en als je zo naar beneden kijkt, het heeft toch wel wat, hè? Ik vind het beangstigend. Ik ben er niet gerust in, dus ik heb een beetje schrik, dus maar ik kan het zeker doen, dus ik heb het beloofd en ik doe het. Oké. Neem rustig jullie tijd om je voor te bereiden, want je moet toch wel even een klik maken in je hoofd, denk ik, voor je eraan begint. Denk het wel. Ik wens jullie heel veel succes allebei. En de eerste die beneden over de eindstreep gaat, dat is de winnaar. Jongens, zet hem op. Succes. Ik ga naar beneden om het startschot te geven. Thank you.
Gaat het? Nee. Zeg, de fotofinish gaat nu moeten uitwijzen, maar ik denk dat jij gewonnen hebt, Paul. Ik weet het niet zeker. Ik denk het wel. Het zal heel nip zijn. Paul, je hebt er een gescheurde broek aan overgehaald en een geschaafde bil. Gaat een beetje wel, ja, geen probleem. Die vrouw zal zich daar vanavond wel mee bezighouden. Ik denk het wel. Maar we hebben de fotofinish bekeken. En wat blijkt, jullie zijn gewoon samen over de streep gegaan. En dit programma heet Ik kan het beter. Jij hebt Paul uitgedaagd om beter te doen. Het is je niet gelukt. Je was tenminste even goed als de wereldkampioen, dat kunnen we stellen. Dus de bloemen zijn voor jou. Bedankt. Ja. Alsjeblieft. Ik ga er toch eentje aanhalen voor jou, Paul. Ah, en nog wel een rol. Als troost voor de valpartij. Is dit nu voor herhaling vatbaar, jongens, denk je? Want jullie zijn even sterk, jullie zijn elkaar waard. Wat denk je, Paul? Ik durf niet meer. Nog een keer? Nee? Nee, het is de ene keer. We zijn samen over de meet gekomen en ja, voor mij is het goed geweest. Ik ben niet geklopt. Allebei een dikke proficiat. En bedankt.